mensen die verdacht werden van separatisme. Ze werden ontvoerd en meegenomen naar de Indonesische oorlogsboten. En daar werden ze allemaal één voor één gemarteld, vermoord, uiteindelijk in stukken gehakt en in de zee gegooid als visvoer. Dat is wat er 10 jaar geleden heeft plaatsgevonden op Biak in West-Papua. En voor degenen die het nog niet wisten, Papua heeft ooit deel uitgemaakt van het Nederlands Koninkrijk. Wij zijn tot 1 mei 1963 een deel geweest van Nederland. Alleen niemand weet daar meer iets van, helaas. En ja, we hopen dat jullie ons niet vergeten zijn. Want wij bestaan nog als volk. En wij hebben ook als volk rechten. En we hebben het recht om een eigen bestaan te leiden. En niemand in deze wereld heeft recht om als beesten uitgeroeid te worden. Wij ook niet. Nou, we gaan nog een paar liedjes zingen om de doden te herdenken. Want ondanks het slechte verloop van hun is er nog altijd hoop. We hebben nog altijd hoop. En we vertrouwen erop dat ooit gerechtvaardigheid zal komen, ook voor de Papua's. Misschien met een beetje hulp van Nederlanders of noem maar op, van Europeanen. Maar wij moeten het uiteindelijk zelf doen. Want niemand die hoort of ziet wat er gebeurt in Papua. Elke dag worden we vermoord, we worden elke dag verkracht en uitgebuit in alle vormen. Dat is wat er nu gebeurt in Papua. I know,